Hartelijk welkom, beste kijkers, bij deze bijzondere uitzending van RTV Scheldemond. Met twee dansende gasten hier in de studio, die ik straks graag aan u voorstel. Maar eerst even dit. Misschien heeft u wel eens deze versregels gehoord. Leef alsof de aarde de hemel is. Werk alsof het niet voor het geld is. Zing alsof niemand je kan horen. En nu komt het. Dans alsof er niemand kijkt. Want daar gaan we het in deze uitzending over hebben. Over dans en wel over een speciale dansvorm die niet bedoeld is om naar te kijken, maar om zelf te doen. En over welke speciale dansvorm hebben we dan? Over sacred dance, of in goed Nederlands, sacrale dans. En we laten ons vandaag inspireren door mijn twee gasten hier vandaag, die allebei dansdocenten zijn en lesgeven in deze dansvorm hier in de regio. Namelijk Rika van de Venne, Rika uit Isegem in België, en Ria van Bunderen, van de overkant zeggen we hier, uit Walcheren, maar allebei docenten en actief hier in de streek. Hartelijk welkom en ik mag je zeggen, want wij kennen elkaar al een heel tijdje. Zeker. Ja. Laten we bij het begin beginnen. Ik denk dat heel veel van onze kijkers nog nooit van sacrale dans gehoord hebben. En misschien zelfs een beetje schrikken van dat woord sacrale. Dus mijn eerste vraag is, wat is dat eigenlijk, sacrale dans? Wat moeten we ons voorstellen bij sacrale dans? Je mag er allebei iets over zeggen. Wie wil er beginnen? Ja, ik wil wel beginnen. Ja? Ja, als je sacraal of sacred letterlijk vertaalt, dan betekent het heilig. Ja. Maar in onze dansvorm betekent het eigenlijk helend. Dus we noemen het helende dans. Oké. En ja, dat noemen we eigenlijk zo omdat het een verbinding legt eigenlijk tussen lichaam, geest en ziel. Oké. Als je danst, word je weer heel. Dus er kan ja, een verbinding verbroken zijn, bijvoorbeeld door trauma, groot of klein. En ik heb het zelf ook ervaren, dat door het doen van de sacrale dans wordt die verbinding teruggelegd en word je weer heel als mens. Dat is heel fijn dat je meteen vertelt wat zeker dans voor je kan betekenen. Ja. Maar je zegt dus eigenlijk bij sacrale moet ik niet denken aan heilig of aan hoogverheven of zoiets. Nee. Sacrale dans, Rika, hoe ziet dat eruit? Wat moet ik me voorstellen? Je komt in een ruimte binnen en daar wordt gedanst. Wat zie ik dan? Eigenlijk is het heel moeilijk om in woorden uit te drukken wat sacrale dans is. Moet het doen, hè? Eigenlijk moet je het doen. En dat zal voor iedereen anders zijn. De muziek, de bewegingen, wat iemand daarbij voelt, is voor iedereen verschillend. En ik ben het met Ria eens. Het is een helende vorm van dans. Ja, dat herken je ook zelf. Ja, zeker weten. En ook bij de mensen die je lesgeeft. Ja, absoluut. Ja. Absoluut. Ja. Nu bestaat sacrale dans minstens al zo'n 50 jaar in onze streken. Het is intussen uitgewaaid over de hele wereld. Hè? Niet alleen Nederland, België, Duitsland, maar zelfs in Zuid-Amerika, overal wordt er gedanst. Zou je iets kunnen vertellen over de geschiedenis? Waar komt het eigenlijk vandaan? Is het een nieuwe dansvorm? De grondlegger van sacrale dans is Bernard Voisine. Bernard Voisine. Die woonde in Oost-Pruisen. Was eigenlijk een balletleraar, maar had ook interesse in folkloredans. En op een bepaald moment was hij uitgenodigd in Findhorn. Dat is een centrum in Schotland. En daar is eigenlijk die vorm van dans ontstaan. En dan hebben we het over de jaren 60 of zo, van de vorige eeuw, denk ik. Ja, Ja, zo, ja. 70. Was hij ook niet dominee of theoloog, die Voisine? Ja, dat was balletdanser en theoloog volgens mij. Ja. Dat was gehoord, ja. Ja. Dus er zat ook wel een soort religieuze dimensie in, denk ik, voor hem zeker. Mm-hmm. Ja, niet per se kerkelijk, maar wel, ja. In die zin religieus, omdat de dans verbindend is. En de religie is verbinden welke geloofsovertuiging je dan ook hebt. Ja, en de helende dans op zich is natuurlijk zo oud als de mensheid, hè? Heeft niet sacrale dans niet het monopolie op. Want die Voisine, heb ik wel eens gehoord, heeft ook heel veel onderzoek gedaan naar echt oude volksdansen en oude
Dus die heeft zich ook gebaseerd op veel oudere tradities, hè? Ja. Het lijkt ook een beetje op volksdans als je het ziet, hè? De stappen zijn inderdaad een wisselpas, een walspas. Dat zijn stappen uit de folklore. Ja. En voor mij is dat ook basis, dat is ook, komt uit het volk, komt uit, ja. Ja. En ballet, want je zei ook dat deze Wazin ook een balletmeester was. Dus het is een mix eigenlijk. Het is een mix van ja, ballet, folklore, ja. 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 En ik zei net, stel je komt een ruimte binnen waar saccade anders gedaan wordt, wat zie je dan? Is iedereen een beetje op zijn eentje aan het hupsen? Of, ja, wat zie ik als ik binnenkom? Nee, nou je ziet in ieder geval een heel mooi midden. Oh. We maken altijd een mooi middelpunt met bloemen of met voorwerpen die dan betrekking hebben op het onderwerp waarbij we ronddansen. Ja, leuk, ja, zelf ben ik altijd wel van de verse bloemen. Vind ik heel mooi. Dat is het midden van jou? Als ik binnenkom dat er altijd een mooi boeket is. We hebben eigenlijk altijd wel kaarsjes. Altijd het licht symboliseren we, dat dansen we ook. Dus er zijn ook eigenlijk altijd wel kaarsen. Ja. En, dus dat zie je in ieder geval. En je ziet meestal mensen die rustig daar staan totdat we gaan dansen. Totdat we verbinden en hand in hand die cirkel gaan vormen. Dus die eenheid. Je staat in een kring. We staan in een kring. Geeft elkaar een hand. Ja. Dus we symboliseren daarmee al de eenheid. Ja. Je voelt je ook één als je zo in zo'n kring staat, hand in hand. Er ontstaat ook een bepaalde energie. Ja. Als je zo met elkaar verbonden staat. Ja. Dus dat is wat je ziet als je binnenkomt. Ja, oké. Ja. En dan, als er gedanst gaat worden, is dat met, dat hoorde ik jou net zeggen, met vaste passen of patronen, hè? Iedere dans heeft patronen en die patronen worden in één dans steeds herhaald. Ah, ja. Dus waardoor je kan eigenlijk zakken van je hoofd, dat je kan zakken naar je buik en naar het gevoel. Door herhaling. Door herhaling. Dat is toch een van de kwaliteiten van deze vorm van dans. Ja. Herhalen en herhalen en herhalen. Ja, ja. Sommigen zeggen ook wel dat het een soort vorm van meditatie is, hè? Het is zeker meditatie. Je kan het ook vergelijken met het mantra zingen. Is ook steeds herhalen, herhaling. En dat heb je ook in de dans. Het wordt ook meditatie in beweging genoemd. Meditatie in beweging, ja. Ja, volgens mij hebben we dat hier zelfs liggen. Een boek. Zekere dans, meditatie in beweging. Ja, een boek over de dans. Ja. Je had het net over mantra's. Dat doet mij dan natuurlijk denken aan Oosterse filosofische stromingen en religies. Is de muziek die jullie gebruiken in de saccade dans, komt die uit de religieuze hoek of wat voor muziek is dat? Je hebt verschillende soorten muzieken. Je hebt muziek uit de zee. Je hebt klassieke muziek uit de zee. Maar uit de zee, ja. De zee is een klooster in Frankrijk. Ja. Je hebt folklore muziek, je hebt klassieke muziek, hedendaagse muziek. Hangt ook af van wat je wil overbrengen met jouw dans. Is ook heel belangrijk, de muziekkeuze. Dus het is heel breed eigenlijk, de muziekkeuze. Ja. Ik zeg wel eens wereldmuziek. Ja. En soms ook populaire muziek. We dansen ook op muziek van Lisa Lois of van Leonard Cohen. Of van Herman van Veen heb ik zelf ooit gehoord. Ja. Ik dans. Ja, ik dans. En ik zing. Ja, zeker. Ja. Je had het net over het midden, hè? Wat we net gezien hebben. Dan denk ik, nou, daar heb je er weer een. Ja. Dat ergens is dat ook vol symboliek, hè? Ja. Het lijkt me dat symboliek heel belangrijk is in deze dansvorm. Is ook. Ja, en wat voor symbolen gebruik je dan in het midden? Hier symboliseert het de 7 chakras. Dus dat zijn chakrastenen die er staan. Er is ook een dans van. Die hebben we dan toen gedanst toen dat het thema was. En in die dans leggen we onze handen op elk chakra. Dus op ons hartchakra, op ons buikchakra, keelchakra. We verbeelden dan alle chakras in de dans. Dus we leggen dan die verbinding tussen wat we symboliseren in het midden en wat het thema is van de dans. Maar we gebruiken allerlei symboliek. We vormen samen de cirkel en dat symboliseert de zon in de zonnedans.
Ja, dat vind ik zo mooi. En dan, we stappen achteruit, uit de cirkel. En we dansen dus allemaal een zonnestraal. En elke keer dansen we weer een nieuwe zonnestraal. En ontstaat er weer een nieuwe zon. Dus wil je jezelf een zonnestraaltje gaan voelen? Ja. Ga vooral sacrale dans doen. Ja. Dat is mooi. De symboliek is ook heel mooi. Ja. Maakt ook veel los. Ja. En zowel de muziek als ook de symbolen, de handgebaren... maakt vaak ook gevoel los, emotie. Ja. Maar dat mag ook, want blijkbaar wil dat gezien worden. Ja. Dus dat mag ook, hè. Ja, wat mooi. Ja. En de symboliek, Rika, verwijst ook vaak volgens mij naar de seizoenen en de jaarfeesten en zo. Of niet? Doen jullie daar ook iets mee? Ja, we houden rekening met de jaarfeesten, ook met de seizoenen. Dus lente, zomer ga je meer uitbundig gaan dansen. Herfst, winter keer je meer naar binnen, zoals de natuur het ons voorleeft. Ja. Dus je volgt het ritme van de natuur een beetje in Absoluut. de dans ook. Ja. En ook de grote oude kerkelijke feesten, of niet? Bijvoorbeeld november, dode herdenking, alle zielen, kerstmis, Pasen, dat ritme. Komt dat ook langs of niet? Bij mij ietsje minder, maar ik heb wel altijd een weekend zoektocht naar het licht. Dus eigenlijk naar kerstmis toe, waar we ons echt gaan verbinden met het donker, ook in onszelf, om dan de terugkeer van het licht te vieren. Oké, mooi. Mooi dat je nu ook zegt van ik geef ook een weekend. Want ik vroeg net hoe ziet het eruit. Dat zijn dan lessen van, ik denk, een ochtend of een paar uur of zo. Af en toe, of elke week of elke maand, maar ook weekenden, weken? Ik geef 1 weekend en dan ook een 4-daagse. En dan wekelijks in de voormiddag en de namiddag, de donderdag. En 1 keer in de maand een dansdag. Ja. Dus, Oké. En jij, Ria? Ik heb 2 groepen. Een groep in Middelburg op vrijdagmiddagen. En een groep in Rokanje in Zuid-Holland op dinsdagochtenden. Oh, ja. Maar ik dans ook heel graag ergens gewoon mee. Zoals in Katzand, in La Cordelle. Ja. Elke maand op woensdag. Ook hele fijne groepen daar. Ja. En daar dans ik ook graag een dansweek in de zomer. Ja. En dan is het echt heel intensief. Dan is het veel dansen en dan kom je zo opgeladen weer thuis. Dat is al na een dansmiddag. Ik zie aan jou al als je erover praat al. Dat is zo fijn. Ja. Hey, en stel ik wil sacrale dans gaan doen. Moet ik dan jong, soepel zijn? Moet ik veel ervaring hebben? Moet ik speciale kleding aan ook? Misschien? Wat zijn de eisen? Nee, dat allemaal niet. Dus het is voor mannen, voor vrouwen, voor jong en oud. Kom zoals je bent. Draag wel een makkelijke, losse kleding. Want we dansen ook uitbundig. Dus het is wel de bedoeling dat je makkelijk kan bewegen. Ja. Maar verder kom gewoon zoals je bent. Ja. Ik vraag het ook omdat er zou een misverstand kunnen ontstaan. Omdat, zoals jullie weten, mijn echtgenote Brigitte was ook dansdocente. En jullie hebben films gemaakt waarin ze dan allemaal dezelfde kleren aan hebben, maar dat is alleen voor die film. Hè? Dat is niet normaal gesproken, kom je gewoon in je eigen kleding. Alles mag er zijn. Alles mag er zijn. Dat is een uitspraak van een leraar die ik ooit had. Ja, dat vind ik mooi. Een dansleraar. En die zei altijd, alles mag er zijn. Ja. Ja. Hey, en je zei net ook dat het voor jou, jij zei dat, maar jij ook, voor jullie zelf zoveel betekend heeft op je weg. Hè? Zou je daar nog iets over kunnen vertellen? Wat heeft dans voor jou betekend in je leven? Mijn levensspreuk is eigenlijk, ik dans het leven en het leven danst in mij.
En ik ben begonnen, ik dans alle soorten dansen graag als in mijn jeugd, volksdans. En toen kwamen jullie in de harp en was er op woensdag dans, dus ben ik ook mee gaan dansen. Dan kwam de opleiding. Ja. En ik dacht, oké, voor verdieping, voor mezelf, ik zal nooit lesgeven. Maar dan kom je in het tweede jaar, heb je een oefengroep nodig. En dan ga je naar het derde jaar en dan, ja, en zo gaat dat. En voor mij is het is echt mijn ding. Ik leef voor de dans en ik vind het fijn en leuk om andere mensen daar kennis te laten meemaken en om te zien hoe zij ook groeien, hoe zij ook veranderen door de dans, door de jaren heen. Ja, ja, dat is mooi. Ja. Ja, dat is mooi. Ja. Sommige mensen zeggen wel eens dat het een soort bewustwordingsweg is, hè? Van inwijdingsweg. Heb jij dat ook ervaren, Ria, in jouw leven? Ja. Ik kwam ook met de sacrale dans in aanraking en ik wist meteen, dit is iets wat past bij mij. Dat wist ik echt meteen. En ik dacht ook, ja, dit ga ik blijven doen. En de fijne sfeer in zo'n groep, je wordt opgenomen in een groep, de verbinding die daar is, ja, dat raakte mij meteen. En als kind ook volksdansen, altijd graag dansen en zingen. En ik was dan wel kwijtgeraakt. En dan later ook wel in een dip in mijn leven vroeg ook iemand, wat deed je nou graag als kind? Ja, ik zeg dansen en zingen. Ja. En ik heb dat terug opgepakt en ja, blijkbaar werkt het zo. Wat je als kind al graag deed, dat zijn jouw passies. Ja, het is echt wel mijn passie. En ik dacht ook, nooit gedacht dat ik daar les in zou gaan geven. En het kwam op mijn pad. Ja. En ik dacht, ja, ik ga toch een opleiding starten. Ja. En ik ga het toch doen. Ja, want er zijn opleidingen voor, ook om docent te worden. Hè? Maar eigenlijk is het gewoon het fijnste als je gewoon mee gaat dansen en niet te veel erover nadenkt, denk ik. Hè? Gewoon genieten van de dans. Ja. Dat is wel het allerbelangrijkste. Ja. Wat ik ook zo fijn vind, is er hoeft niks gepresteerd te worden. Dat is ook iets wat mij vanaf het begin zo aansprak. We moeten in de maatschappij zoveel. Mensen moeten allerlei prestaties leveren, wat soms ook een druk legt op mensen. In de sacrale dans moet niks gepresteerd worden. Ja. Je hoeft alleen maar te zijn. Ja. Je bent er, je danst mee en verder... fouten bestaan niet. Je danst wel eens een variatie, maar ja, dan pak je het patroon weer terug op, doordat het steeds herhaalt. Er zijn geen fouten. Er hoeft niks gepresteerd te worden. Ja. Dat vind ik heerlijk. Ja, want er zijn wel vaste passen en patronen. Die worden aangeleerd. Maar variaties zijn toegestaan. Ja, zo is dat. Dat wordt gezegd. Het is gewoon anders. En dat is iets wat mensen eigenlijk moeten leren, want we zijn zo... Ik zal bijna zeggen, geïndoctrineerd dat alles moet kloppen, dat alles moet juist zijn. Dat mensen als ze naar rechts gaan in plaats naar links, dat ze precies schrikken zo van... Ja. En ja, het is gewoon aan de docenten dan om te zeggen van... Het is niet verkeerd, het is anders. Het is, en als je met twee dezelfde kant of een andere kant uitgaat, het is een ontmoeting. En ik zeg dan altijd, maak er iets van. Jullie hebben ook humor, begrijp ik. Ja, zeker. Het moet niet altijd serieus zijn. Het is zeker niet altijd serieus. Aan het begin van het gesprek, ik geloof dat jij het zei, is ook als je een ruimte binnenkomt waar gedanst wordt, dan wat je dan ziet is mensen die stilstaan, dat het stil is. Hè? Is stilte ook belangrijk bij deze dans? Want er is veel muziek, maar blijkbaar ook stilte. Zeker, want na elke dans laat ik altijd wel een pauze vallen. Want ja, de dans werkt na. Ja, dus je voelt wat de dans met je heeft gedaan en dat mag ook even goed doorvoeld worden. Okay. Dus niet meteen weer een volgende dans. Even naar binnen keren. En dat doe je ook tijdens de dans natuurlijk, maar zeker tijdens een stiltemoment. Ja. Even nog dichter bij jezelf. Ja, want dat brengt je heel dicht bij je gevoel. Ja.
Ja, ik heb het wel eens gezien bij jou. Dat je niet begint voor iedereen stil is, hè? Dat is waar. Ja, alleen mensen hebben nog van alles te vertellen en dan wacht ik. En ik zeg gewoon niks, hè. Ik wacht gewoon tot iedereen denkt van oei. Ook zo'n belangrijke les voor deze tijd, hè? Dat mensen moeten leren om naar binnen te gaan en de stilte te zoeken. Ja. Ja. Ja, ik begin te begrijpen dat dansen echt helend is. Dus, en ik hoop dat onze kijkers dat intussen ook doorhebben. Ik denk dat wij een beetje aan het eind van dit gesprek komen. Jullie in ieder geval heel erg bedankt voor wat jullie hebben uitgelegd over de dans. Graag gedaan. En voor de kijkers, mocht u geïnteresseerd zijn geraakt... Ik ga eens even op de andere camera proberen, want dan ziet u mij beter. Mocht u geïnteresseerd zijn geraakt en dans willen doen, dat kan dus hier in de regio met deze dames en ook met anderen. Stuurt u een mailtje naar info@lacordelle.nl en dan zorg ik dat uw mail terechtkomt bij de mensen die er verstand van hebben. En dan krijgt u antwoord. Hartelijk dank voor het kijken. Jullie hartelijk dank voor hier zijn en van wat jullie hebben gedeeld. Graag gedaan. Ja, en tot de volgende keer.